Deze steen moet een probleem oplossen dat veel mensen kennen. Vochtoverlast. In de gevel van het huis worden op elke meter 2 tot 3 stenen aangebracht. Binnen laat mevrouw Tiegelaar zien waarom die stenen nodig zijn. En hier, in deze hoek, daar is het ook heel erg zwart. Dat zwart is vocht. Ja, dat zwart is vocht. En waar komt dat dan vandaan? Nou, vanuit de grond eigenlijk. En ook vanuit de muren waarschijnlijk. Ja. Nou zie ik daar daarboven ook een zwarte plek. Dat is hetzelfde probleem. Ja, ik heb het geprobeerd om het schoon te maken met ammonia. Maar de zwarte kleur komt toch steeds weer terug. Hier woont Henk Schrijver, uitvinder van het nieuwe vochtregulerende systeem. De stenen worden voorlopig nog met de hand gefabriceerd in de stal achter het huis. Met behulp van mallen worden de onderdelen gemaakt van een speciaal soort beton. Als ze droog zijn en aan elkaar gelijmd, gaan de stenen in een verfbad. Ten slotte worden ze aan de achterkant voorzien van een plexiglas plaatje. Dag, Henk Schrijver. Dag. U bent uitvinder van dit steentje en dat kan vochtproblemen in een huis voorkomen. Dat klopt. Hoe werkt dat nou, dat systeem? Dat systeem dat werkt op lucht en temperatuur. Maar als we even naar de muur toe lopen, dan kan ik het wat beter uitleggen. Dit is een model van een muur. Ja, dit is dus een model. Dit is een spouwmuur, is dit. Ja, dit is de buitenmuur. Dit is de buitenmuur en dit is de binnenmuur. En wat heb ik nu eigenlijk gedaan? Ik heb de buitenmuur aan de binnenmuur verbonden. Deze steen, die gaat daarin. Als ik het goed begrijp, ja. Je kunt het goed zien. Dus deze steen die gaat dus als het ware hierin. Ja. Ik heb dus de buitenmuur verbonden aan de binnenmuur. En ik heb dus een koude brug gecreëerd. Ja? Dat wil zeggen dat hier een koud plaatsje is geworden. Omdat het in verbinding staat met de buitenlucht. Precies, ja. En die lucht, de vochtige lucht dus, die in de spouw aanwezig is, wordt automatisch daar naartoe getrokken. Dus dat condenseert hier op het koude steenoppervlak? Dat gaat hierop condenseren, maar omdat aan deze kant kouder is, wordt het als het ware door dampdiffuus door de muur getrokken. Dus uiteindelijk komt het vocht hierin terecht? Ja, en de wind die dus altijd langs de gevel aanwezig is, ja, wordt een klein beetje wind hier ingedrukt, maar de meeste wind gaat voorbij. Ja. Ja. En omdat de wind voorbij gaat, krijg je aan de andere kant een onderdrukje. En zodoende krijg je totale doorstroming van lucht. Ja. En die doorstroming van lucht zorgt voor de verdamping. Zo kan één element meer dan een kwart liter vocht afvoeren per 24 uur. Werkt het nou ook bij huizen zonder spouwmuur? Dat werkt ook bij huizen zonder spouwmuur. Er wordt een gat gemaakt van 2/3 van de muurdikte. En dan wordt het element geplaatst. En dan werkt het precies hetzelfde? En dan werkt het precies hetzelfde. Ja, nou, ik zet hem even neer. Het is wel geen echte muur, maar het is toch een beetje ongeriefelijk. Hoe ben je nou op het idee gekomen om zo'n soort systeem te ontwikkelen? Ik heb vroeger een boerderijtje gekocht. En er zaten ontzettend natte muren waren daarin aanwezig. En ik ben open haardenbouwer. En ik heb dus verstand van wind, lucht en trek. En zodoende is dat systeem geboren. Dus uit die combinatie? Uit die combinatie, ja. Voelt u zich nou echt uitvinder? Nou, uitvinder, wat heet uitvinder? Ik bedoel... Maar je wilt er wel mee doorgaan? Ja, natuurlijk, ja. Ja. Succes ermee. Oké. TNO heeft overigens die steen getest. U hebt hem laten onderzoeken door TNO. Ja. En volgens het testrapport werkt de vinding echt goed. Ik wilde nog eventjes weten, je hebt inmiddels octrooi op die steen. Was dat een gedoe om dat te krijgen? Nou, ik moet zeggen, er is heel wat water door de Rijn gezoogd voordat het Nederlandse octrooi verleend is. Ja. Maar samenwerking met de Rijksveiligheidsdienst en een octrooigemachtigde is dit tot stand gekomen. Dat is hem dan, hè? Trots moment is dat. Hoe lang heb je erover gedaan om dit papiertje aan de muur te kunnen hangen? 7 jaar.
Dat is een hele zit nog geweest. De hele zit, ja. Maar nu is het zover. Ja. Tot het jaar 2001 mag niemand dat ding meer aanraken. Precies, ja. Gefeliciteerd daarmee. Dankjewel. Gerard, mag ik je er even iets over vragen over dat octrooi? Er bestaan een hele hoop uitvindingen op het gebied van de vochtbestrijding. Wat vind je van deze oplossing? Ja, die vochtbestrijding die, is ook al in andersoortige stenen gerealiseerd. Dat zijn ventilerende stenen. Dat is al vele tientallen jaren uitgeprobeerd. Maar dan ben je er nog niet. Het gaat om eenvoud en effectiviteit. En die verbetering, dat is aan de heer Schrijver gelukt. Die heeft de weg naar de Nederlandse Octrooiraad gevonden en daar ook octrooi gekregen. Als ik daar even bij mag zeggen, dat zouden eigenlijk veel meer mensen moeten doen. Ook al hebben ze nou niet zo direct met een octrooi of een uitvinding te maken. In de Nederlandse Octrooiraad wordt vaak iets interessants tentoongesteld. Op het moment kan ik wijzen op een door het Europese Octrooibureau georganiseerde tentoonstelling over ruimtevaart. Ik kan dat laten zien met deze aankondiging. Goh, op naar de baan, Gerard. Jawel, en dus heel interessant, ook voor mensen die niet direct geïnteresseerd zijn in een uitvinding. Dan kunnen ze eens kennis maken met die octrooiraad. Dat is geen ivoren toren. Er zijn maar heel weinig mensen